in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Wereldwijd is de invloed van de coronacrisis op de luchtvaartsector enorm. Curaçao Airport Partners heeft nu laten weten dat ze voor 2020 een daling van 65% van het aantal passagiersbewegingen voorspelt. Het ligt aan het aantal coronabesmettingen op Curaçao of er toch weer sprake kan zijn van een kleine toename. Dat heeft Curaçao Airport Partners gezegd, die aangeeft te blijven geloven in het product van Curaçao en te willen blijven samenwerken met het bedrijfsleven en de overheid. Ook afgelopen weekend is weer veel gecontroleerd bij horecagelegenheden op Curaçao. Er wordt vooral gekeken of de zaken zich aan de coronaregels houden. En vrijdagavond was dat bij 6 zaken bij Mambo Beach niet het geval. Er waren te veel mensen die te dicht bij elkaar stonden. Daarom zijn er 6 zaken gesloten vrijdagavond en ook nog 1 zaak op Pieter Maai. Zaterdag werden 4 zaken gesloten. En zondagavond heeft de politie op de Rooseveltweg vanaf 10 uur 's avonds mensen gevraagd om naar huis te gaan. Veel mensen bleven na het sluiten van de horecagelegenheden en de truckypangs op straat staan kletsen en drinken. De politie heeft veel mensen erop moeten wijzen dat ze voor 11 uur 's avonds binnen moeten zijn vanwege de toque de queda. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Een opmerkelijke vondst in de SDKK-gevangenis gisterochtend door het personeel. Tijdens een routinecontrole werd er ook gekeken in de vuilnisbakken bij de ingang van de gevangenis. En daar werden 2 pakjes aangetroffen waarin drugs zat. Die drugs is in beslag genomen en aan de politie overhandigd. Die zal nader onderzoek doen. Tijdens een bijzonder virtueel partijcongres heeft de partij MAN gisteren haar naam gewijzigd. De afkorting MAN blijft bestaan, maar waar het voorheen Movimento Antilla Nobo, beweging voor nieuwe Antillen, betekende, staat het nu voor Movimento Alça Nación, een beweging die het land moet verheffen. Leider Steven Martina gaf tijdens het virtuele partijcongres aan wat de partij de afgelopen jaren allemaal heeft bereikt. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Curaçao kent een aftrekrecht van 4,5% van de OB. Dat wilde de regering vorige week nog afschaffen om op die manier geld over te houden om mensen die hun baan hebben verloren of werk zoeken en onderstandtrekkers financieel te kunnen blijven ondersteunen. De Nederlandse regering heeft echter toezeggingen gedaan om ook via leningen fondsen beschikbaar daarvoor te blijven stellen. Dat betekent dat de regering het plan heeft geëlimineerd om het aftrekrecht van 4,5% OB af te schaffen. Een huis aan de Caroniweg in Marchena is zaterdagavond door onbekenden beschoten. Er zijn verschillende kogelinslagen in de muren te zien en 2 glazen deuren zijn vernield. De politie onderzoekt de zaak en heeft onder meer de bewoners van het huis ondervraagd. De honkballers van de Los Angeles Dodgers hebben de World Series bereikt, de finale van de Major League Baseball. De Dodgers versloegen gisteren in het beslissende duel van de halve finales in de playoffs de Atlanta Braves met 4-3. En daarmee heeft het team van Kenley Jansen gewonnen van Ozzie Albies. De Dodgers treffen in de World Series Tampa Bay Rays. Dinsdag is al de eerste wedstrijd in het stadion van Arlington in Texas. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.